De mosselen zijn een stuk duurder dit jaar. En dan willen ze ook nog slijten aan een nieuwe doelgroep, jongeren. Daarvoor is een heel nieuw mosselhapje bedacht, de loaded mossel. En verder in deze Zeeland Nu. Een vijfde van de appeloogst kapot gevreten. En de storm die hier geen storm werd. Goedenavond. De mosselen worden dit seizoen een stuk duurder. Waarschijnlijk gaat de prijs met 15% omhoog. Dat bleek vandaag bij de start van het seizoen voor bodemcultuurmosselen. Dat komt omdat er veel minder mosselen zijn opgevist dan andere jaren. In Ierseke is verslaggever Erik Hollem. Ja, Erik, hoe kan dat er zo weinig mosselen zijn? Nou ja, dat heeft te maken met twee oorzaken. In eerste instantie waren er twee zware stormen in het voorjaar van 2021. En die hebben heel veel mosselzaad en jonge mosseltjes weggespoeld. Die zouden dit jaar volgroeid zijn, opgevist kunnen worden. Maar ja, die zijn er dus niet meer. Dus dat betekent minder consumptiemosselen. Daarnaast, vorig jaar in de Oosterschelde, zijn er ook veel mosselen gestorven. Maar ondanks dat werd vandaag toch hier in Ierseke het startsein gegeven voor mosselseizoen 2023. En was de sfeer er niet minder om. De eer was dit jaar aan de Ierseke 19 om de eerste mosselen van het seizoen op te halen. Laten we er een zonnige dag van maken. Veel media-aandacht, vooral uit België. En die zagen allemaal dat de eerste sleep werd aangeboden aan Jannes Brevet van toprestaurant Interscaldus in Kruiningen. Daarna moesten ze natuurlijk geproefd worden. Wat er ook geproefd werd, is iets nieuws. De loaded mossel. Een borrelhapje van mossel gevuld met gekruide rijst dat de jeugd moet aanspreken. Wat we zien is dat de meeste consumenten van mosselen zijn toch de mensen van 50 jaar en ouder. En de jongeren zijn blijkbaar lastiger te bereiken, dus dat moeten we via nieuwe wegen doen. En die loaded mossel is daar de juiste manier voor? Nou, het is gewoon een manier. Vorig jaar hadden we ook de mosselburger, dat is een ander concept. En misschien zijn er nog wel meer te bedenken de komende jaren. We moeten creatief blijven. De loaded mossel is vanaf volgende week te koop. Ja, Erik, waarom wil de mosselsector zo graag de jeugd aanspreken? Nou ja, het is algemeen bekend, de mosseleter vergrijst. En daarnaast heeft de mossel bij de jongere generatie, bij jongeren, een slecht imago. Ze vinden hem raar, ze vinden hem eng en eten hem daarom ook niet. Of in ieder geval een stuk minder. En daarom heeft de mosselsector dit bedacht om die jongeren wat meer aan de mosselen te krijgen. Maar ja, dan helpt het waarschijnlijk ook niet dat die prijs gaat stijgen. Ja, dat is maar net hoe je het bekijkt en hoe je jezelf natuurlijk in de markt zet. De mosselsector die zegt van, weet je, we kunnen die mosselen gewoon met een hoge prijs verkopen. Waarom? Omdat de mossel duurzaam en gezond is. Kijk, ga je alleen uit van de kilo's, ja, dan heb je een probleem. Overigens, de meeste mosselkwekers zijn wel heel erg enthousiast over volgend jaar. Want wat zeggen ze? Het niveau zal dan weer gewoon goed zijn. Dankjewel, Erik. Ja, minder mosselen dit jaar, ook fors minder appels. Dat komt door een beestje, de appelbloesemkever. Die vreet de knoppen op waar de appels uitkomen. De kever heeft ervoor gezorgd dat 20% van de Zeeuwse appeloogst verloren is gegaan. Ik heb echt bomen die behoorlijk leeg hangen en ik heb ook appels. Die er nog wel gekomen zijn, maar toch wat beschadigd zijn met het bloemetje door dat kevertje. En dat is nu een heel raar plat appeltje, dat heb ik eigenlijk nog nooit gehad. En ik dacht eerst dat het wat anders was, maar dat komt ook daardoor. De appelbloesemkever kon bestreden worden met het middel Raptol. Maar dat mag dit jaar niet meer, omdat het gevaarlijk is voor bijen en hommels. Toch denkt Van der Bossen dat er nog een reden is voor het verbod. Ik denk dat het een andere oorzaak heeft. Wij zijn een hele kleine teelt in Nederland met de appels. Dus als er een nieuw middel toegelaten moet worden, is dat gewoon voor de fabrikant weinig interessant. Erg duur en dan blijft dat liggen. En Nederland is ook gewoon een moeilijk land. In het buitenland mag het bestrijdingsmiddel namelijk nog wel worden gebruikt. Als wij gemiddeld steeds een halve oogst hebben en in het buitenland hebben ze wel volle oogsten, omdat die wel al middels zijn die of kunnen gebruiken die er zijn, dan is dat natuurlijk onze concurrentiepositie tast dat behoorlijk aan. Ik ben niet boos hoor, maar om agrariër te zijn, dan zit je in Nederland in ieder geval niet in het beste land. Dat kunnen we wel even stellen, ja. En dat frustreert wel eens. Terwijl het in grote delen van het land alle hens aan dek was door een zomerstorm, bleef Zeeland wonder boven wonder gespaard.
Hier gebeurden wel wat kleinere incidenten, vooral in de kustgebieden. Parasols waaiden om, tenten stortten in. De Westerschelde-ferry lag een aantal uur uit de vaart. En hier en daar viel een boom om, zoals hier in Koudekerke. Maar een echte storm werd het niet in Zeeland. De GGD Zeeland zoekt ongeveer 100 nieuwe medewerkers om herhaalprikken tegen corona te geven komende herfst. Minister Kuipers heeft vandaag aangekondigd dat in oktober 60-plussers, zorgmedewerkers en mensen in risicogroepen weer een coronavaccin kunnen krijgen. In Zeeland was alles net afgebouwd, maar nu gaat de GGD weer priklocaties openen in Goes, Terneuzen, Zierikzee, Tolen en één in de buurt van Middelburg of Vlissingen. Tegen 4 mannen uit Terneuzen zijn gevangenisstraffen tot bijna 3 jaar geëist. Ze zouden een man zwaar hebben mishandeld, midden op straat. Dat gebeurde nadat de man boos was geworden omdat iemand zijn vriendin in haar billen kneep. Na een uitzending van Opsporing Verzocht, waarin beelden van de mishandeling zaten, meldden de mannen zich zelf bij de politie. 1 vast tarief voor rekeningrijden voor iedereen is onrechtvaardig en pakt nadelig uit voor mensen die op het platteland wonen. Dat stelt P10, het samenwerkingsverband van plattelandsgemeenten, waar ook Hulst, Schouwen-Duiveland, Sluis en Veren lid van zijn. Mensen die op het platteland wonen zijn vaak afhankelijk van een auto en moeten ook steeds verder rijden omdat voorzieningen uit de dorpen verdwijnen. Ook kunnen ze moeilijker terugvallen op openbaar vervoer dan mensen in de stad. Er moeten daarom tarieven op maat komen, vinden de plattelandsgemeenten. De gemeenteraad van Sluis maakt zich op voor een nieuwe raadsvergadering morgen. 2 weken na die roerige vergadering waar de coalitie aan een zijden draadje hing. Toen ging de discussie over het wel of niet ongelimiteerd verhuren van woningen aan toeristen. Nu gaat de discussie over de hoogte van de toeristenbelasting. En hoewel er een verzoenend gesprek is geweest, wacht dus opnieuw een vergadering vol spanning. En daarna zal ik tegen de heer Reven zeggen, ik laat me nooit meer door jou politiek chanteren. Het ging er fel aan toe in de raadzaal van het Belfort in Sluis. Coalitiepartijen Sluis Lokaal en de VVD kwamen terug op eerder gemaakte afspraken met de PvdA rondom toeristische verhuur. Nu, 2 weken later, is er een gesprek gevoerd en zijn de gemoederen iets bedaard. De coalitie bestaat nog, dus wat dat betreft was het goed. Is er nu weer het volste vertrouwen? Het volste vertrouwen is lastig. Hè? We zijn een jaar geleden in deze coalitie gestapt. Toen was daar vertrouwen in, anders hadden we het niet gedaan. Dat vertrouwen is tijdens het jaar al langzaam verminderd. Is vorige week zeg maar, tot onder het nulpunt gedaald. En ja, vertrouwen komt te voet en gaat te paard. Dus het is niet zomaar ineens terug. Daar komt nog eens bij dat de coalitie donderdagavond voor een nieuwe uitdaging staat. Want dan wordt er gesproken over het verhogen van de toeristenbelasting. Hoewel er een coalitieakkoord is, zijn de meningen verdeeld over hoe hoog die toeristenbelasting moet worden. Dan zouden wij naar een tarief boven de €3 moeten. En we komen eigenlijk in 2 jaar tijd van het tarief rond de 1,50 af. Dus dat zijn wel schrikbarende stijgingen. En dan zie je dat raadsbreed is de discussie gewoon, wat is nu het landelijk gemiddelde? En daar zal eerst duidelijkheid over moeten komen. En dan zullen we moeten kijken wat we gaan hanteren precies. Uiteindelijk zullen we wel met een sluitende begroting moeten komen. En zal er dus ook geld bij moeten komen. En dat geld zal ook van toeristen moeten komen. Maar daar zijn de andere coalitiepartijen, VVD en Sluis Lokaal, dus niet zo happig op. De vraag is wat die 2 partijen donderdag gaan doen. Want er hoeft nog geen definitief besluit te worden genomen. Dat gebeurt pas in november. Ondertussen kijkt de oppositie gespannen toe. Ik hoop dat de Partij van de Arbeid wel in de coalitie blijft. Maar ik bedoel, als ze veel te veel tegengas krijgen van die andere partijen, dan zullen ze een bepaald besluit moeten nemen. Nu hebben we nog iets dat het naar de inwoners gaat en niet allemaal naar de toeristen. Als we een andere partij erbij krijgen, dan kan je donderop zeggen dat het weer een rechtse coalitie wordt. Dan is toerisme nummer 1. Volledig met de Partij van de Arbeid eens. Voor ons mag het ook hoger. Die €5 zouden wij normaal vinden. Daar hebben we geen problemen mee. En dan zeggen ze, ja, maar dan komen er geen mensen meer. Die parken zijn er, die parken komen heus wel vol. Daar ben ik echt niet bang voor. Andere oppositiepartijen willen niet openlijk reageren op de strubbelingen binnen de coalitie en wachten rustig af op wat er komen gaat. Want met een verdeelde coalitie kan het zomaar tot nieuwe uitbarstingen komen. Daar komt nog eens bij dat coalitiepartner Sluis Lokaal intern verdeeld is op een aantal onderwerpen. Mocht deze coalitie vallen, dan komen er geen nieuwe verkiezingen, want tussentijdse verkiezingen mogen alleen landelijk gehouden worden. En dus zullen ze dan opnieuw met elkaar als raad om tafel moeten.
Over het weer hebben we het al even gehad. Wel een stormachtige wind, geen echte storm in Zeeland. De dag begon met regen, later kwam er zonneschijn en het werd 19 tot 20 graden. Morgen blijft het droog en het wordt zonnig. De temperatuur gaat iets omhoog, maar dat doet hij pas echt de dagen daarna. Dan wordt het weer even een graad of 30. 2 dagen maar, een paar onweersbuien erachteraan en de hitte is weer voorbij. Dit was Zeeland Nu, een hele fijne avond.